Luc Nieders komt met een boekje. Een bijzonder boek, begrijp ik ook, toch? Nou ja, eigenlijk, kijk, Wim heeft wat privéproblemen gehad. En dat is Luc Nieders ook overkomen. En er zijn wat mensen in België geweest, ook oude voetballers, onder wie Jan Boskamp, die hem eigenlijk in zijn nekvel gegrepen hebben. En PSV heeft daar een belangrijke rol in gespeeld. Die hebben hem eerst een functie in de technische staf gegeven. En hij is nu al opgeklommen tot... hij maakt deel uit van de technische staf bij de eerste elftal. Luc heeft weer een vriendin. Is financieel weer aan het opkrabbelen. Want eigenlijk had hij zijn hele hebben en houden vergokt. Daar komt het op neer. Ja. Hij lag volledig in de goot. En hij vertelt daar heel openhartig over. En hij rijdt iedere dag van België naar de hertgang. En zit weer in een bepaald ritme en heeft het naar zijn zin. En dat vind ik echt heel sociaal van PSV. Want je kunt ook hebben dat mensen zeggen van... ja, die gozer die ligt in de goot en daar hebben we niks aan. Nee, ze hebben hem eruit gehaald. Prima. Ja. Hij heeft ook gewerkt natuurlijk met Jan Boskamp. Trainer, twee keer kampioen geworden. En eerder hadden zij een ontmoeting samen. Ik heb met Jan fantastische jaren met Anderlecht meegemaakt. En als trainer was hij voor mij heel belangrijk. En ook in de periode Anderlecht het meest kampioen onder Jan gespeeld. En die mocht niet ontbreken in het boek. Altijd niet 100, maar 200% vertrouwen van Jan gekregen. Daar moet ik niet om liggen, dat was zo. En dat voel je als speler wel zoveel sterker door. En, inderdaad, is het niet leuk dan als je niks kan terugdoen of als je een mindere periode hebt en het publiek gaat een beetje morren. En... Maar Jan was er eigenlijk altijd heel rustig onder gebleven. En op training deed ik wel extra afwerken dan, gaf hij wel extra oefeningen op doel of zo. Ja, en tot op zeker moment staan we in de rust 0-2 achter, thuis Beveren geloof ik. En dan komen we terug 2-2 en in de 90ste minuut scoor ik de 3-2. En ja, het is in momenten waar ik nu nog mijn haren van omhoog ga. Ja. Dan ben je zo blij dat je dan naar de Jan kan lopen. En, ja. Dat deed je ook. Die adrenaline op dat moment, daar doe je het voor als voetballer. Ja. Sloeg hij jullie ook wel eens tijdens de training? Want wij kennen hem als iemand die... Ja, tuurlijk wel. Maar, ja, gewoon, maar hij is zo sterk. Soms deed hij zo bij mij en dan ik zo... Ja, wat ben je aan het doen? Man. En dat vond hij heerlijk om te doen natuurlijk. Ja. Nou, Albert heeft hij een keer in de rust van zijn bankje zo mogen over. Ik zei, ik ben mijn mond staan te kopen. En dat was ook geen kleine jongen? Dat was die wedstrijd tegen Beveren thuis, daar met 0-2 achter aan de rust. Toen ging die even te keer. Het heeft geholpen, was die 2-1. Ja, dat was die wedstrijd. Maar dat was weer de ommekeer voor Luc ook. Ja. Ja. Weet je wel? Dat is en dat, veel dat gebeurd, is voor mij, persoonlijk dan, was dat. Wat die gasten me toen teruggaven, was werelds. Als ik toekwam hier straks, dat intense van blij om terug te zien, dat komt spontaan gewoon. En dan klikt het ook gelijk op alle gebieden, verhalen en zo, zo mooi. Nee, maar dat is ja, uniek ja. Ook, hè. Ja, toen ging je naar Engeland, had je het nog even over. Hè? Nee, we hadden het erover. Nee, maar ik zat te denken toen ik naar hem zat te kijken, het rijtje Anderlecht, PSV en Sevilla is wel wat te weinig voor deze jongen. Ja. Deze jongen kan echt godsgruwelijk goed voetballen, hè, Johan? Ai, man. Dat beeld bij Aston Villa dat hij zijn been brak, zal ik nooit meer vergeten. Vreselijke beelden. Ik denk dat het ook een jongen was, maar dat denk ik, hè. Die wel, daar wel tevreden mee was. Ja, binnen het beschermde van Anderlecht en bij PSV, dat gemoedelijke. Ja. Dat is niet een jongen voor... Nee, ik denk dat de echte topclubs een beetje te hard voor hem waren. Daar heeft hij geen zin in. Maar kon goed voetballen, man. Fantastisch. Nou, ja, Jezus. Met Ronaldo, die had nu, wat ze zeggen, een fluwele techniek. Oh, man.